wil zoveel mogelijk legacy schrijven. Ja. Gewoon ik wil gewoon dat ik word gezien als de allerbeste. Dat ben je niet. Ja, maar ik wil echt alle titels pakken. Yo, kom eraan man, zie je zo. Yes. Yo! Yo broer. Hoe is het, vriend? Gaat het goed? Relaxed? Ja. Lekker man, wat heb je bij je? Cadeautjes voor jou toch? Ja? Ja, wil je ze gelijk hebben? Tuurlijk. Snel. Hier, even wat zeggen. De deur op. Want de raam Deze? gaat- de deur. Oh, de. Ik wil eens zeggen, wel eens die raam naar beneden, maar er zit een krab. Ja, kan niet. Weet je wat ik doe? Ik maak een filmpje als jullie weggaan. Oké. Ja, is wat goed jij man. Dus hij is sponsor. wil. Ja. Van welke merk? High-end nutrition. H&N. Deze. Oké. Hij betaalt wel veel, of niet? Moet toch? Ja, moet toch, dat is belangrijk. Ja, Vriendschap is belangrijk. ook. Dat, nee, nog, Ja, nog dat is nog belangrijker. belangrijker. Dat is als die klik er niet is, dan hoef je ook niet samen te werken. Tenminste, ik heb dat wel man. Ja, ik ook. Ja hè? Ja, ik ook. Dus als die klik er niet is, dan gaan we gewoon... het is altijd druk hier hè? Ja. Amsterdam, hè? Echt gezellig man. Dit is de cameraman van jou. Nee man. Ik weet niet van wie die is. Het zijn gewoon van die kaarspotters, weet je wel? Ja. Die jongetjes gaan de hele dag filmen en mooie auto's. Ik ben met de BN'er hier. Dus, hey, je hebt die airco hard aan man. Hier, ja, ja, ik weet niet. Even kijken, automaat? Die uit. Ja, doe maar uit. Uit. Het is niet te warm toch? Zo. Maar ik heb het altijd warm. Ja? Dikke mensen hebben het altijd warm. Ik zweer het. Als ik in de studio zit of zo, hè, bij een praatprogramma, ik zweet me kapot. Joh. Ja? Heb jij dat nooit? Ben je gespannen dan? Nou, ja, niet gespannen, want ik heb het heel vaak gedaan, maar ik weet niet, een of andere manier, die lampen of zo. Ze doet toch van die speciale lampen Ja. ook erop. Ga ik zweten, jongen? Ja, ik ben niet zo vaak bij een praatprogramma geweest. Ja, waarom niet? Je bent toch een bekende... Nee, dat valt mee man. Oh, maar je bent wereldkampioen kickboksen. Jawel, Is er, maar- niet is er te weinig aandacht daarvoor, denk je? Ik denk het wel. Ja, hè? Ja. Zou je niet... wat zou ze eraan moeten doen dan? Is het ondergewaardeerd? Ik denk dat kickboksen sowieso een beetje ondergewaardeerd is, Ja. vergeleken met andere sporten. En ja, kickboxers krijgen sowieso niet echt meestal het aandacht die ze verdienen, denk ik. Nee. Net zoals als je het vergelijkt met voetballen, Ja. met UFC, MMA. Die jongens krijgen wel heel veel aandacht. Raar is dat toch eigenlijk wel, hè? Ja, Ik zeker. vind het vreemd. Het is gewoon... Ik doe het ook dan. Ik train met Valdir, hè? Ja, Je dat kent weet ze maar, ik. hè? Ja, ja, ken ik. Tuurlijk. Goeie, hè? Dat is een legend. Hij is goed, hè? Oude legend. Hij is echt wel goed. Ja. En nou weer warm? Ja, ik heb nu weer een beetje warm. Ja, zie ik toch? Wacht even. Je warme auto, broer. Ja, daarom heb ik die airco gedaan voor jou. Ik weet precies hoeveel van die auto. Hey, maar je was 8 jaar begonnen met kickboksen, hè? Ja, toen ik 8 jaar was ben ik begonnen met kickbox. Ja. Ik ben 2 weken geleden ben ik 26 geworden. Dus, Is dat jong of oud voor een kickbokser? Kijk, ik voel me nog best wel jong, Ja. maar ik denk dat het wel een beetje aan de oudere kant is. Oké. Van kickboksen, van sport, ja. Hoe oud kunnen ze doorgaan, denk je, in kickboksen? Ja, is verschillend. Het hangt er vanaf wat je allemaal hebt meegemaakt door de jaren heen. Ja. Als je veel schade hebt gehad Ja. door te vechten en trainen, ik denk dat je daar niet echt lang door kan gaan. Nee, nee. Als je Op je een knieën gegeven moment word je... Ja, ja, en je hoofd Ja. en alles. Maar ik denk als je een beetje ja, netjes vecht, als je Ja. niet echt veel schade neemt, Ja, ja, ja. dat je nog wel best wel lang door kan gaan. Weet Maar je- ik denk sowieso, ja, 35 en zo vind ik best wel oud. Ja. Maar je hebt 42 wedstrijden gevochten nu, of 43? Ja, En je hebt 30 KO, 40 gewonnen en 2 verloren, hè? ja, klopt. En die je verloren hebt, was gewoon punten gewoon. Ja, punten. Ja. Ja. Kijk, voorheen vocht ik op 70 kilo. Ja. En je ziet aan mij dat ik wel best wel groot ben. Ja. Voor 1,88, 70 kilo. hè? Ja. Maar zelfs voor de 77 kilo ben ik best wel groot. Dus destijds vocht ik op de 70 kilo in China. Ja. En toen moest ik gewoon elke keer 18 kilo afvallen, 16 kilo afvallen Nee. voor de wedstrijd. Ja. Maar dan verlies je ook kracht toch? Maar niet alleen maar kracht. Je verlies je alle spieren.
spiermassa. Ja. En je bent ook topsporter geweest, dus Ja. je weet hoe dat, Topsporter in drinken. je weet hoe dat gaat. Ja. Dus dan verlies je gewoon heel veel kracht en heel veel scherpte. Energie. En dan heb je ook bijna geen incasseringsvermogen. Mm. Want je verliest alle vocht die je in je hoofd hebt, in je hersenen. Als bescherming of zo. Zeg. Ja toch? Ja. En hoe was dat in China dan? Want daar is wel verschil met als je daar vechter bent en hier, hè? Ja, zeker. Want daar kon je daar wel gewoon, daar herkenden ze jou natuurlijk. Je bent een grote man of niet? Ja, in die tijd was ik daar wel best wel bekend. Maar ja, China is heel groot. Ja. Kijk, voordeel van China was, weet je, het was gewoon een nieuwe ervaring. Want ik denk niet dat je 1, 2, 3 naar China gaat, Nee. vakantie of iets. Dus Nee, hè? ik ben misschien 10 keer naar China geweest. Ik heb hele mooie plekken gezien, ik heb mooie ervaringen gehad daar al. Ja. Alleen voor sport gerelateerd, als je in China vecht, ja, die nieuws komt niet zo snel in Nederland. Mhm. Dus dat is een beetje het jammer van als je in het buitenland vecht. Ja. Want ik heb iets van 4 jaar in China, Thailand, Japan gevochten. Maar ja, alleen echte kickboxkenners wisten van wat ik had gedaan daar. Ja. En dat is wel echt, die landen zijn echt, ja, dat is de grootste sport daar toch wat er is. ja. En zoveel mensen jongen, dat het hier dan niet, We zijn echt sportliefhebbers daar. Ja. En we zijn ook opgegroeid en wij ook met Jackie Chan, Bruce Lee. ja. Dus hun houden ook echt van vechtsport. Ja, Jackie Chan, ja mooi. Bruce Lee, Karate Kid, alles. Ja, Al die, de hele mikmak. Train je nu nog veel? Mhm. Elke dag? Mhm. 6 keer per week. 6 keer per week. Ja. En wanneer moet je weer vechten? Ja, weet je hebt gezien nu met de regels Ja. dat ze een beetje zijn aangescherpt. Dus ik krijg nog te horen wanneer het moet. Ja, maar nu zijn die komen versoepelingen aan, hè nu. Ja, ik hoop het man. Ik las het net, je mag weer tot 8 uur mag je, Mag je naar... de winkels open, mag je buiten zijn en zo. Ja, het is wel te gek voor woorden eigenlijk. Het is zijn wel, winkels open tot 8 uur nu? Ja, Oké. tenminste ja, dat dacht ik wel, evenementen ook. Dus, en de horeca waarschijnlijk gaat weer open. Nou, ik Dat hoop je daar het, mag man. zitten, hè. Ja. Het is wel zonde, maar je kan nu even niet lekker een restaurantje pakken en Ja, zo. ja. Heb jij een vrouw? Vriendin? Nee. Nee, vrij gezellig. Vrij gezellig, ja. Hey, hoe is die Khabib? Je hebt met hem getraind, hè? Ja. Hoe is die man? Hij is een legende. Ja, die man is een zware legende. Ja. Wat ging je met hem, heb je met hem gespaard? Nee, Oh, hij spart niet. Hij ging niet met ons sparren, hij was meer een trainer en een coach Oké. voor zijn vechters, voor zijn familie. ja? Dus hij ging hun begeleiden, hun helpen, hij was zeg maar alleen maar met hun bezig. Ja. Dus zijn familie, die zijn, allemaal zijn ook vechters allemaal? Die jongens of zo? zijn Ja, neefjes, broertjes? die bij hem in het team zitten. Je hebt die Abu Bakr, Ousman, Omar. Ja. Dat zijn allemaal vechters, dat zijn zijn familie. Oké, dus die gaat hij dan even lesgeven en zo. Maar hij is gestopt, hè? Zonde. Ja. Zonde toch? Ja, zeker zonde. Hij moet eigenlijk nog één wedstrijdje met McGregor doen. Volgens mij komt McGregor wel terug nu. Las ik zoiets. Van de Ja. terugkeer. Het is, je hebt gelijk, maar ik denk er wel dat het wel heel knap is om te stoppen op je hoogte. Ja, tuurlijk. Ik denk dat het moeilijk is hoor. Tuurlijk, want je denkt, ik kan nog één wedstrijd, ik kan veel geld pakken. Ja. Dat, doe ik nog eentje, man. Zo blijf je maar doorgaan. Ja. En dan krijg je, op een gegeven moment komt er iemand anders die jonger is en sterker. En hongeriger. Ja, Ja. maar dan krijg je klappen. Dan ga je af eigenlijk als vechter terwijl je zoveel dingen hebt al bereikt hebt, weet je wel? Ja. Dat is zonde, man. Daarom, het is heel moeilijk om te stoppen op je hoogte, Ja. denk ik. Ja. Oh, man. En wat wil je doen na jouw vechten? Ik ben nu 26, ik wil zo nog 9 jaar, 10 jaar doorgaan. Mm. Dus ik wil zoveel mogelijk legacy schrijven. Ja. Ik wil gewoon dat ik word gezien als de allerbeste. Dat ben je nu. Ja, maar ik wil echt alle titels pakken. Ik wil ook hogere gevechtsklasses gaan vechten. Ja, wat ik net vraag je ook. Ja. Maar dat kan je, want je bent lang, dus je kan Ja. ook zwaarder worden, hè? Ja, zeker. Kan je zwaargewicht halen? Misschien kan zwaar gewicht, maar niet gelijk, want ik vecht nu op welterweight. Ja. De eerstvolgende gewicht wat ik kan halen is middleweight. Ja. En dan heb je light heavyweight en dan pas heb je heavyweight. Dus er zijn nog drie klasses nog of Er zo. zijn 3 stations. Ja. Snap je? Dus ik moet eerst op de 85 vechten, en dan op de 95 en dan heavyweight. Oh. Maar ik denk heavyweight, als ik dat red, is dat pas later. Want het kost wel tijd om een goede zwaargewicht te zijn. Ja. En wat moet je daarvoor doen dan? Is dat training of is het eten? Weet ik Allebei. Ja. Het gaat in combinatie. Oké. Maar het zou wel vet zijn. Ik ben geweest in Gelderdom, hè. Tegen Ja? dus vechten. Ja? Tegen die Fransman toch? Ja.
kansen al gereden. Hij was gelijk klaar, hè? Eerste ronde toch? Ja, klopt. Mooi man, mooi. Elke keer is een lichaammaatje hem, toch? Ja, dat was levensstoten. Levensstoot, ja. Kijk hier, hij is levensmoe. Nee, maar... Ja, blijf maar naar mij kijken. Ja. Hey, wat is... die man, joh, die wist niet wat hem overkwam, hè? Ja. Hij denkt, ik kom even lekker vechten hier en in één keer de eerste ronde komt hij terug. Ja, toch? Naar Frankrijk. Hoe bereid je je voor bij wedstrijd? Hoe gaat dat? Is dat... Hoe lang van tevoren weet je dat je moet vechten? 3 maanden of zo? Kijk, dit keer, ik had 6 weken van tevoren had ik een wedstrijd, 4 september. Had ik Ja, gevochten. 2 achter elkaar, hè? Ja, Kort. 2 achter elkaar. Had ik gevochten. Toen had ik even rust. Ik hoorde dat ik moest vechten, maar niet zeker. En ik kreeg pas 3 weken van tevoren een bericht van dat ik zeker vecht. Ja. Dus, En dan weet je ook pas wie jouw tegenstander ja, wie is. mijn tegenstander was. Want de afgelopen gala was 4 tegenstanders of zo hadden afgezegd. Of 5, ik weet allemaal niet. bang? Nee, allemaal blessures. Ja. Dat zou wel. Nee, echt. Oh, weer tegen Misha. Oh, ik heb een dikke last van mijn schouder, man. Doe maar anders, iemand anders. Nee, ze hadden allemaal blessures. Ja. Dus ja, dit keer wist ik het wel eigenlijk best wel vrij kort. Maar normaal weet je het een paar maanden van tevoren en dan kan je er rustig op voorbereiden, mentaal. En een keer gewoon lekker goed op trainen. Wat heb je liever? Ja, ver van tevoren. Ja. Ja. Beter voorbereiden. Ja, zeker. Dan beland je ook in een soort trance. Oh ja? Ja, zeker. Je bent constant bezig met die wedstrijd. Aan je tegenstander denken en Ja, zo. tuurlijk. Oh. Elke scenario maak je hoe mee hij in je vecht. hoofd. Ja. Ja, toch? Wat als hij dit en wat? Ja, je gaat op zijn techniek letten. Wat zijn er? Wat is jouw sterke kant? Schop? Hoge trap? Of levensstootjes? Ik heb eigenlijk wel meerdere sterke punten. Ik denk. Mooi hè? Ik denk, ik ben een beetje een complete vechter. Ja. Dus ik kan goed trappen, ik kan goed knieën, ik kan goed boksen. Ja. Het is, in al mijn wedstrijden heb ik niet alleen maar knockouts met trappen, of alleen met stoot of alleen met knieën. Het is gewoon een mix. Soms ben ik met een trap knockout, soms met een stoot, soms met de knie. Soms op het lichaam, soms op het hoofd, soms een low kick. Ja. Dus ik denk dat dat juist het gevaar is, dat je niet echt kan verwachten van mij wat verschillende dingen. Dus wat je kunt komt. daarop instellen van oké, hij gaat die combinatie gaat hij doen, dus Ja. dat is zijn vaste combinatie. Dus Ja. daarom is het ook geweldig. Dat is eigenlijk dat je gewoon Champions League, je bent Champions League boksen. Van echt dat je niet maar één link Ja, en rechts. Ja, anders ben je makkelijk te voorspellen. Ja. Mooi man. En zit dat in de familie ook? Of heb jij alleen dat? Nee, ja, heb je meerdere familieleden die ook op boksen hebben gezeten of kickboksen? Vroeger destijds zat mijn broer op kickboksen. Oh. Ik kom uit Amsterdam-West, de Baarsjes. Ja? En destijds kickbokste de hele buurt in 2004 of zo. Ja. En ik ben nog steeds heel goed met mijn broer, maar vroeger alles wat hij deed wou ik ook doen. Hij was een voorbeeld. Ja, toch? Ja. Dus als hij ging voetballen wou ik ook voetballen, als hij ging bewijzen van tennissen wou ik ook tennissen. Dus Ja. hij ging kickboksen, dan ging ik ook mee kickboksen. En hij was een paar jaar later gestopt en ik ben eigenlijk nooit meer gestopt. Nee. Nee. Oké, dus ja, door je broer is het gekomen dat je bent gaan daar blijven hangen, zeg maar, Ja. kickboksen. Het mooi, komt door man. mezelf dat ik ben blijven hangen, maar door hem Ja, hij gaf ben ik voorzet. meer gaan kickboksen. Ja. En span je wel eens met je broer? Nee, niet meer, hij traint al langer. Ik denk, laat maar gaan nu. Geen klap van mijn broertje. Nee. Ja man, en je familie, je vader en moeder, hoe reageren die daar ook op jou dat je Ja, dit bereikt hebt? Kijk, vroeger waren mijn ouders er heel erg op tegen om te Ja. kickboksen. Mijn vader is een beetje, hij is van de eerste generatie Marokkanen. Ja. Dus die man was constant aan het hameren op school. Diploma halen. Diploma, werken. En hij vond kickboksen destijds heel gevaarlijk. Hm. Ja, hij heeft Mohamed Ali meegemaakt en hij dacht elke vechter wordt net als Mohamed Ali. Ja, Die Parkinson toch, hij was toch ziek geworden. Ja. Dus ja, eigenlijk pas de laatste jaren is hij wel echt wat trots, merk ik. Ja. is hij Mooi wel toch? trots. Ja, tuurlijk man, je wereldkampioen. Dat is niet niks. Dat is toch geweldig joh. Zo hé. En Badde coach je ook wel eens toch? Wat geeft jou tips toch? Badde is wel een legende hè? Hij is wel een legende. Ja, zeker. Die is wel, ik denk dat hij wel beste. Als hij opkomt gebeurt er iets, ik weet niet. Ja. Heel die zaal wordt gek. Maar ja. Oh, het is wel mooi om te zien hè. Ik heb een paar keer hem gezien ook in de Gelderland. Ja. Het is echt een Ik show. was daar ook toen avond. Ja. Mooi hè. En wat zegt hij dan? Wat zegt hij tegen jou? Geeft hij gewoon aanwijzing van pak hem zo en zo nu even? Tijdens de wedstrijd ook?
Nee, tijdens de wedstrijd... Hoor je eigenlijk wel iemand als iets tegen je zegt? Ik zeg je eerlijk, normaal wel, maar afgelopen 2 wedstrijden hoor je bijna niks. Omdat je trainers en je hoek staat eigenlijk heel ver Ja? van de ring. Ja? Oh, omdat het moet voor die regels of zo, Ja, corona. ik weet niet of het corona is, misschien zijn dat glory-regels, maar ze staan heel ver van de hoek. Van de ring bedoel ik. Ja. Dus dan hoor je ze eigenlijk niet, want iedereen loopt te schreeuwen. Oh ja. Iedereen loopt te juichen en te schreeuwen, dus dan hoor je je hoek heel moeilijk. Maar normaal Oké. hoor ik mijn hoek wel. En dat is Said is jouw trainer, toch? Ja. Is hij al... Hoe lang is hij jouw trainer al? Ja, ik ben 8 jaar begonnen met kickboksen Ja. en toen was hij en Nordin El Othmani waren mijn trainers. Ja. Oh, toen al, ja? Ja. Oké. Dus samen eigenlijk naar al de mijn top. hele leven lang. Ja. Nou, dat is wel mooi, man. Ja. Samen, dat je ook bij hem blijft, weet je wel. Ja, Dan gewoon tuurlijk. loyaal naar hem. Ja, je ziet heel veel gasten die denken van, nou, ik ga naar een andere trainer, want of hij belooft me dit geld, of zo, weet je wel. Ja. Nee, maar we zijn gewoon net broers, we zijn gewoon goede Ja. vrienden ook. Ik kan ook gewoon eigenlijk buiten de trainingen om met hem chillen Ja. en ik vermaak me prima met hem. Oké, dat is top, man. En we hebben ook veel tijd gespeend met elkaar, in China, in Japan. Ja, dan krijg je Dus- toch zo'n band. hè, Ja, met elkaar. natuurlijk. Je kent elkaar en je kent elkaar ook heel lang. Hè? Ja. Je kent hem niet 1 jaar of 2 jaar. Nee. Hij weet precies wat jij denkt en hoe je En je ik ook voelt. over hem. Ja, dat is mooi. Dat maakt een sterk team, man. Ja. Said was hij, en hij was natuurlijk ook... was hij een goede vechter vroeger? Ik heb helaas zijn tijd niet meegemaakt, Oké. want toen was ik nog te jong. En Ja. zijn partijen staan ook niet op YouTube of zoiets. Was het nog geen YouTube ding? Of geen Nee, ja, we waren volgens mij cassettebanden. Wat doe je? Oh, Oei, joh, oei, joh. Zie je die gelijk, die reactie pak je gelijk vast. Dus gaat gewoon hier even naar de gamma of zo, hè? Hij is iets vergeten. Wat een gek, joh. Zag je dat de hand eruit hangen? Ja. Hij denkt, godverdomme, ik ben nou een stukje vergeten, ouwe. Ik ben even wachten. Oké, ja, dan hadden ze cassettebandjes nog toen hij... Ja, maar dus- hoe oud is hij? Hij is Mijn nu... leeftijd was hij, 42 of Ja, zo. ja, hij dat is ben jouw ook leeftijd. dus ik mag helemaal niks zeggen met mijn grote mond. Nee. Said. Ja, man. En wie was... En die... Doe B. Cedric. Ja. Doe B, hij is gestopt, hè? Ja, hij is MMA gaan doen. Oké. Ja. Zou dat dan voor jou zijn? MMA? Ja? Nee, ik voel me niet echt aangetrokken door... Nee, grondwerk. Nee, weet je waarom? Ik wil gewoon herenmeester zijn in het kickboxen. Ja. En ik wil daar gewoon heel goed in zijn. Rechtop staan. Ja, toch? Geen worstelen. Ja, precies. En voor MMA heb ik nu nog geen... Shit, komt politie aan, man. Met sigaretten. Bukken. Wat hè? Bukken, politie. Waarom man? Ik bedoel... Ja, snelwegpolitie. Waarom zeg je? Oh, mooi man. Mooi, wat een Harry. Dus ook ja, mooie aanwijzingen en zo. Wie nog meer? Met wie had je nog meer getraind? Ja, Badr ging me destijds helpen met krachttraining. Ja. Met krachttraining. En hij ging ook altijd, zeg maar... als ik ging trainen, ging hij me ook... Als ik een foutje maakte of als ik iets beter kon... ging je me gewoon vertellen van hoe het beter kan. Ja. En vlak voor de wedstrijd kwam je ook even naar me toe. Ja. Mooi is dat, hè? Even tegen je even een pep talk Ja, geven. ja. Je moet hem slopen, je moet dit, je moet dat, je moet dit. Dus dat doet wel wat met je. Dat is wel dik, hè? Dat is, Ja. Hij is legende. Dus als Ja, hij, tuurlijk. Als hij jou aanwijzingen geeft, dan... Hij is zeg maar Ronaldo van het kickboksen. ja, zeker. Zo. Ja. Hij ging met Ronaldo om, hè? Ja. Zo, man. Ja. Ik zeg, hoor, ik had gewoon dat Sam en Bul wat zat. Bubbelbad? Had je gezien toen hij hem optilde zo, Ronaldo? Ja, die foto. Ja. Mooi, hè? Ja. Wat een gek, ja. Ik ben hem een keer in de auto hebben badden, want als hij die kop slaat, ik hem echt eens kop. Nee, badden snap Ik weet niet wie zijn kop kan raken. Nee, joh, hè? Hoe groot is hij wel niet? Hoe groot is hij? Ja, hij is 1,96 meter. Oh, dat is wel groot, man. Ja, hij is wel echt lang. Ja. Hoe kom jij tot rust? Doe je ook extra trainen wel eens soms? Nog extra Nee. vis? Ik train nog genoeg, maar moet ik nog extra trainen? Nee. Maar voor mij ik chill gewoon een beetje met vrienden. Hé, rijd ik nou verkeerd? Nee, je rijdt niet verkeerd. Waar wil je naartoe rijden? Terug naar Cornelis Schuit. Ah, nee, wel mooi. Zo. Dat is wel mooi, hè? Ja. Daar. Dat is de nieuwe PC Hoofdstraat, hè? Ja, is dat zo? Ja, dat zeggen ze. Oh, weet ik niet. PC Hoofdstraat is helemaal niks meer. Nu is dat helemaal weer... Oh, weet ik niet, man. Ja. Jij bent niet van het winkelen en zo, hè? Nee, man.
Waarom? Nee, ben je niet van mode? Van mode Ja, ben je? ik hou wel van leuke kleding. en Waar zo. geef jij je geld aan uit dan? Ik? Ja. Nee, waar geef jij je geld aan uit? Ja, dat stort jij. Ja, ik weet niet man. Waar ik nog geld Of je heb. spaart. Spaar je veel? Nee, ik spaar veel. Nee, grapje. Ja, een beetje sparen, een beetje Ja. uitgeven, is het gewoon normaal. Ja. Gewoon allemaal dagelijkse dingen. Ik geef best wel veel geld uit aan mijn sport ook. Mm. Ik zorg gewoon voor mezelf, gewoon aan mijn dieet, fysiotherapie, dingen die ik nodig heb voor mijn sport. Oké, maar krijg je dat niet? Sommige dingen wel, sommige dingen niet. Bijvoorbeeld, dit is mijn sponsor, Ja. High End Nutrition. Ja. Dus nutrition zit goed, qua zeg maar voedingssupplementen. Maar bijvoorbeeld andere dingen krijg ik niet vergoed. Kijk, hij heeft gewoon de rood, hè, die politie. Ja, Dat is toch niet normaal. Hé, maar high-end nutrition, we gaan ook nog wat weggeven, hè? Voor, Ja toch? hij zei, Hij had me wat meegegeven, wat ik Ja. jou moest geven. Hij zag dat je een beetje wat vetjes had. Dus vetburner voor jou. Oh, dit is wel goed, hè? Want ik niet dat ik zo ga trillen helemaal. Nee, het is halal. Is het halal? Ja. Oké, dat is goed. Dit een t-shirtje van High End Nutrition. Ik zal even klaarmaken, man. Ik zal wel even aandoen met trainerkeer. Zal ik weer wat tekken. Vriendelijk. En dit is een shirtje van mij van mijn laatste wedstrijd. Oh. Die Fransman. Oh, was het die, hè? Ja, Die gaan we verloten. dat is goed. Want die past mij niet, vriend. Kijk hier. Ja, Alleen mijn zip kan hierin. Oké, dan gaan we deze verloten, jongens, hè? Is goed. Dit is een wedstrijd tegen die Fransman, tegen die Algerijn, hè? ja. Die, Frans Algerijn. met die snorretje. Ja. Zag je? Hij leek op. Ja, hij leek op iemand. Hij leek op, hoe heet die van La Casa de Papel. Hij leek op De die masker. acteur. Ja, toch? Dat masker, Ja, daar ja. leek hij op. Dankjewel, maat. Ik Alsjeblieft. zal hem even achterin doen. Ja. Leg die maar achterin. Is goed, grappie. Top, man. Hey, gaan we dat even verloten? Ja, hij leek daarop, man. Ik Ja, zat al toch? te denken, waar lijkt die gozer nou op, man? Casa de Papel. Jij dacht, die gozer neemt me niet serieus, hij heeft een masker op. Nee, ik neem ze wel serieus. Ja, tuurlijk, hè. Ja, toch? Tuurlijk moet. Maar wel mooi als jij vecht. Je bent echt een mooi vechter, man. Dankjewel. Echt super, super gaaf. Ik vind, want je hoort ook mensen in de zaal van, dan hoor je die geluiden van wie moet er vechten zo dadelijk. Ja, wanneer moet Hamisha? Wanneer moet Hamisha? Dat vinden ze Ja? mooi. Ja, dat Ja. hoor. Ja, jij zit niet Nee, in de ik zaal hoor dat niet. natuurlijk, Ja. maar ik wel. En dan hoor ik in één keer, ja, hoe laat moet Hamisha dan? Wanneer komt hij? Wanneer komt hij? Ja. Dan weten ze van, nee, er gaat wat gebeuren. Ja, tuurlijk. Maar dat is toch mooi? Ja, toch? Ja, dat is Daar wel doe je goed. toch voor? Jazeker. Maar daarvoor komen de spotters ook. Ja. Voor jou naar die wedstrijd te kijken. Ja. Mooie wedstrijd. Ja. Je hebt wel veel wedstrijden, weet je wel, maar sommige zitten bij denk je, zal wel, weet je. Maar ja. Maar je weet als jij opkomt dat er iets gaat gebeuren. Ja. Hey, kies je ook altijd je eigen muziek als je opkomt? Ja. Ja. Oké. En mag je ook bepalen welke kleur handschoenen je wilt? Nee. Je hebt of wit of zwart. Ja. Wit krijg je als je hoger gerankt bent. Oh, is dat wel? Ja, dat heeft wel iets mee te maken. Ja. Dus als ik zeg maar nummer 3 ben en jij 4, krijg ik wit, jij zwart. En als jij oké. nummer 1 bent en ik 5 of maakt niet uit wat, Ja. dan krijg jij wit, ik zwart. Oké, ik moet er... Ja, rechtdoor, ga maar rechtdoor. Dus dat heeft wel een betekenis. Ja, je heeft wel een Want betekenis. ik dacht, ik vind altijd, ik doe ook een beetje boksen en zo. Ja. Ik vind het altijd fijn Ja, met witte handschoenen te... Ja. Kijk. Wie zijn dit? Dat weet ik niet, het zijn gewoon van die carspotters. Weet je, die gaan de hele dag hier staan, dan gaan ze kijken wat voor auto's. Dan gooien ze op Instagram en zo. Ja man, ik ben veel te gefotografeerd met jou. Man. Dat is niet normaal. Moet je nagaan, hè, wat een vrijheid jij hebt. Ik kan nergens naartoe. Ja. Ik word overal vastgelegd. Ja, dus ik man. kan alleen naar huis. En, Word je ook vastgelegd? Ja, word ik ook vast aan de ketting. En dan moet ik thuis blijven. Nee, ik kan nergens heen, man. Verdomme. Je moet zo naar links. Hier, hè? Ja, volgens mij hier. Ja, hier. Hey, maar ja, dat is wel. Die mensen hebben. Ja, dat is wel een mooi autospotten. Maar hey, doe je een beetje. Je hebt ook eigen. Je hebt ook eigen brand toch? Ja. Hamisha. Ja. Loopt dat een beetje? Nee, is nog niet klaar. Oh, is nog niet Is online. we zijn Komt nog nog niet. Nee, nog niet. We zijn nog mee bezig. Ik zag op jouw website, ik heb even gekeken op je website. Zag ik mooie zwarte Ja. shirts met goud, Ja, toch? Hamisha. Ja, mooi. Maar ze zijn nog niet klaar. Maar We die zijn komen. bijna klaar. Bijna. Oh. Ik heb nog geen datum, maar Is goed hoor. Ja, maar, is- merchandising, echt goed. ja toch? Ja. Dat heb je hem. Dat is de vader van die Algerijn. Hier, plekje. Ja. Oh, die pas ik niet in, man. Hij moet naar achteren. Oh, hier pas ik echt niet in. Hij gaat weg. Oh, het is wel een drukte hier, hoor.
naartoe maar schat. Nou, parkeerplek. Ja? Ja, Nee, voor het is die die Mercedes. bord Achteruit. Die bord staat daar, van Van echt wat? sleepregeling. Ja, maar je blijft wacht toch niet even. lang. Kijk. Nee. Wat gaan we nou doen dan? We gaan niet eten, toch? Jawel. Ga maar. Oh. Nou. Hier kan je ook niet, hè? Dus laat het los, hè. Het is 7 en 9. Wacht, ik ga hem even. Moet ik hem even bellen? Ja, bellen maar. Laat me Oh, dat wist ik dus niet met die handschoenen, man. Ik denk van... Waarom heeft hij witte en waarom heeft hij zwarte handschoenen? Dus... Ja, het is, Nee, met, is een ring gerelateerd. Ja. Dus jij hebt altijd wit? Ja. ik wil ook altijd wit hebben. Ja, hè? Appie! Ach, waar gaan we eten? Oh, Jelle. Kom dan, we zijn hier voor de deur. We zijn voor de deur. Ja, want Andy moet zo weg.